archimang, lukumang, nana sasa bayo kromo we wato wala mala. Anyu sustra na safe se karif ko archi en luku de prespartori, want is spantori de, ja bisma, die emeki spantori, ma undis ne emeki spantori. En we takasan lek fasan de, me baro di not go mit zuid, oost go mit west. We spedef mama sernang, we baro di emis don janga, brarut. Ja, Masar Gamo, kide pos mi bigi, wa bar ala des ma odi natrasi. Ala diasporas ma we bar de odi sernamang, we bar de odi, we accident de hade sturu de banyi, fukos do arkidentori, want tide, bungfutori def taki want, walo san ef zijn sernanuno, en bepaalde mai chao, walo fast son kong, lek bepaalde toer uit, ma unu lek sa Masar Gamo takik ba, we tak precies vast aan de. Ano sa Masar Gamo? Asasande, we bigi so, yere ja ya wan misi freiti. Dan a misi dati, en se refe pure crossas terati. So, cuma je bedoel, vriend is dat in het parlement. Freiti ja. Oh, Want if he volg freiti gos dong, our nieuwspressie, ja. da pure crossinesti. Mm. Dat want aki apot a schandaal van partij ving, apot aan doro. Ja. Want als ma go hemel op, sma, die no betekent not ja contradictie. En tegendeel die daarna die we vieren. Ja. Ja Die- toch? En dat, van vrouwen betak we vieren in Osaka. In Osaka. Je verstaan. Dus we vieren. Ja. Isabi toch, want trouwen betaki, want die demi teji de sansa de betaki. Tante Jenny, beleg uit taki, attenda koers bij de 280 toch? Ja, ja. Dat de man betaki, unomanya stabiliteit. Weet je, de stabiliteit is werk uno. Want dan nou hij komt baka. Dat is. Want dan ben ik boenvara. Isabi toch? Ja. Zo. En in attend dat ook toe trouwen bij teji trouwen de bij de makandra, maar trouwen bij verweet trouwen. Dat de nog mag wakap safet financiën. Dat is. Isab de tor dat. Ja. Zo. Maar, ja, maar je bent ook overal door de friti. Ja, dus dan noem je kom baka friti. Oké, oké. Dat de sansa friti leg uit. Dan me vraagt me in alle gemoeden af. Dat jere no. Nou was madina en vertegenwoordig een volk in Granaland die Kurtos. Of hij vindt dat Maar brother. er gaan moet tegen. Eerlijk gezegd moet tegen. Mi ana asma ano misma eigenlijk. Maar mi ben verwacht even. Ja, Helemaal niet. Ik bedoel, ja maar bisma. Kontak bisma. Isabi het ook. ja. Dat je nog kan tak desanis toch. Dus mi ben verwachting. Maar je ziet voor een partij functie eruit. Dat die leg uit toch. Maar mi denk je dat een man die bij abiji man die bij interviewen. Mi brama je tu ses castroli. Of abiji ses Ah, maar ze castroli. skrikken. Ja, dat- maar moesu Dat is skretje. Matakasani. Ja, maar skretje. Ja toch? Maar dat kon lukken. We hebben de strijden gekend van een heleboel helden in onze wereld die achteraf toch tot helden zijn benoemd nadat ze als moordenaars en terroristen werden beschouwd. Dus het is onderdeel van het risico. Het zit erin. Bewoners van Noord zeggen hier nou, even een artje, dat we broma hier smelten, we broma hier. Het kan gebeuren toch? Is het dat is wel- in de is dat risico wel- het ja, recht. is dat wel wat- Al is er een milieuwet, aan zijn er regels. Nou, ik doe wat ik wil. Dan Ja, nou Arkin. Ja. Hoe Arkin zal leg uit. Ja. Je ziet allemaal die interviews er skrikken, want dan man leg uit dat hier no. Dus, als zij leg uit. If you know de eens, Ja. dus van mij het aan tap zie toch? Ja. Dan je de eens dan autori, dan kan bron dat weer. Dus if me go in was niks winkri. Dan no de insanga prijs. Ja. Dan kan de gasoline dan broma winkri. Ja toch, dat is maar leg uit toch? Dus als mij rechtvaardig Ja en toch? geweld. Ja toch, als man dat weet het de, maar dat is normaal toch? Maar mi wan actie wansani. If de rover brogo gwene oso. Also, Dan die de man leti taku ka soep mi panya lasani. Dan kan die de man ka leti dat bij autak heel anders. Want tegen mango dat bij, de weer is autak ja, nak mi, maar terwijl hij leg uit dat het is normaal. is normaal. Is normaal. Ik kan doen dit sanati. Ja. Weet het de wel. Maar normaal, ik kan doen dit ook dat. Maar de man de bezig hier ja zo. Nee. Dus de foru die zie. Nee. No de barka doro. Te here de kaforu. Die se bari. Nee. De barka doro tak fa de koe ti. Met de jongen, Want zeggen. ja, want terawang. Suma baya.
Amai dule kwa sult. Suma. Hè? Suma. Ap tata man. Ah. Aman di be teka mona centrale bank. Mhm. O bay tata nga ayun. Fisa acha me tati. Oh, dati. Ja, visa Oh, acha. sa visa acha bigi leggen baka. Ja, Dus het is maar dat eigenlijk bij woorden om ons door rustig. Maar zataki. visa acha Mm. vindt taki a Mm. pers. Ja. A pers e val NDP aan. En een pers, die schreef niks aan de regering die zij doen. Nee. Dus zo NDP toen negatief. Dus jere jas. Ai. If isap taki abi ide schuldig Mhm. aan heel wat dingen. Ja. Ipina wan volk. Aha. Isabi toch? Ja. Wan no imeka serna volk kon de straat aram. Ja. You sorgu dati. Mhm. De bezig voor een leraar volk tak ano you make de pina. En dan no desma di sap moro betere bigi opa volk ai. Ja. En serna saif say doen toe. Natuurlijk. Wel opa volk ai. Natuurlijk of tak over het horen. Want dat meer tak, jere no. Wat ik aan wil. If you sap dat ifaya. Ja. Dan is het rustig in ook. Dan dat niks. Dan gaan we nog wel aan. De gua papa lach Ja. ina dungru camera. Bijvoorbeeld. De camera dungru. Ja. Dan ga je daar tot 1 keer komen. Juist. Want papa lach taki if ogri da yede. Mhm. Daarna ogri yodo. Ja. Maar if bunda yede. Da yodo boom. Dus visa aatje is een advies Ja, naar dus, jou toe. dus eigenlijk, aatje bem du vis aatje kare, no? Ja, Vis visa aatje aatje. bem go, dat ben go bichten na vis a volk. Tak jere, bepaalde san undu verkeerd, maar du un pardon. Jo pardon. Maar no kon leg uit Da dat, ya blessa gado. ja, kon leg uit nu dat a pers fire. A pers fire. Pers fire. Fa. Pers no mag tak over de toestand sa. Nee, jere jaso. Ai. A tempo visa aatje. Mhm. Dan de man be paya pers voor beskriva de si. Oh, oké. Oh, dat ben sa. Ja. Daarom kom lood. Dus zo pai de maar bij pai. Ja, dat nou of des aan die skero. Oh, ja. Want ja. in begreep dat visa aatje bij de basi Ja, voor de minister. dat na zo. Lek van wat VP voor no, Ja, toch? ja. Zo. Dus dat je begreep dat na insap alasan sepsa. Mhm. Maar visa aatje was een marionet. Tuurlijk. Maar mas opzij de boot op moet in dat. Juist. Hebben ze opzij de. Omdat hij gemakkelijk is. Ja. Zo. En Ja. ik elkaar de gemakkelijk maken, die bede. Ja. Want die bawang suto, Ja. be ook toe gemakkelijk. Ja toch. Isabi Dat toch? bedoel rechterhand op DDB. Ja. Rechterhand waar maar. Zo. Dan maar atori fu visa aatje me ku kona kern van atori. Mhm. Dan man be wani taki atori IMF bem ka parlement. Takanga mi. Jere no. Sa was van maar leg uit. Tak jere. Alle de toer dat die fossigo onderhandel. Ja. Toch? Dan gaan de bons hoe dan gaan de man het se pai ma fi. Ja. Dat je go naar parlement. Dat je leg de man voor. Tak jere dat je go do. Mhm. Dan moet je stemmen. Wakti. Ja. Daarom me kan man visa aatje toch. Daarom toch. Isap Ja, 6 uur bagan na to be play de baka jari toch. Mhm. We play bal. Ja. Dat zodra 6 uur doen we kon we play brokobana. Ja. Dus na brokobana mo play. Maar jere no brokobana je play. Je kan play brokobana. Maar je play op dat moment. Je Ja. snap ze je play. Ja. Maar no, op zo'n manier want. If je play brokobana op een manier sang. Visa als je play. Ja. Dat is ook een probleem. Omdat Sani def taki tegenover jou. Ja, maar Ja, probleem. nee, maar visa aatje asan fene worko moro toch. Asan sama betaki if you tak wale 100 lazy that's my review. Ja, no. Ja. Dat is echt. Ja, sama leg Oké, toch. oké. Dus no ma begin bakanga wan yun lei. Ja. Tak pers de tegen in partij. Ja, want pers mag schrijven des aan Sambipsa. Pers moet schrijven des aan Sambipsa. No. Maar no de mij ontmasker de man. Want wa man ontmasker want terawan beko skrifi toch. Ja. Over taki die de man go na de bondholders. Ja. Oppenheimer. Ja, dat is dat. Isabi toch. Tak amoni dat bestuur in de productieve sector. Ja. Tak anga mimi no man verstap is dat Ja, is. dus. Pas wel maar weet. Maar dan leg dit aan het uit. Maar soms je leest dit stuk, toch? Je leest Ja. dit aan het uit. Ja. Maar je berekent dat. Per amat dit aan, jong. Per amat aan Jupiter ergens. No, amaneta Jupiter. Peter. Amai tijd een kinderfilm. Volgens mij, want bepaalde man schrijft bepaalde sani, maar
Omdat een jeugd no sabi toch? Ja. Dat hij pot sani terwijl, dan leg je uit Mazagamba, een programma die zie, we tak principal is aan de. Juist. En ik kan check die boeken, ik kan check alles aan die schrijven, Ja. zou we taki. Want atori dati, van meneer de tang in een kinderfilm. Ja, Ja toch? ja. Ama schrift taki, om een miljoen die de man go leni, dan staatsolie kies, want die, maar staatsolie paya, staatbaka. Direct. Dat is wel een paar jaar. Ja, maar paya man. Ja, ja, ja. Isabi toch? Maar dit zijn dat die kan schrijven. Maar dan maar schrift taki staatsolie bo failliet. Je weet nog, dit zijn dat die kan schrijven, ja, jeugd. Maar wat begin maar like me, Ja, like you. ja. Zou we die na, de pina zijn. Want alle Ja. pina we sabi. Want Alle kan we sabi. de visa aatje etaki wil ik hem in herinnering brengen. Want if je not sabi je geschiedenis, in sa peek moto. Maar de man loopt zijn. De man no lobasani. No. Ino mag sa peek moto. Ino Ino mag sap samitju. sabi, ino sabi. Ja? Ja. Isaba tef den 3-0. Natuurlijk moet je zijn. En visa aatje nog, gaat hij niet gaan op sabi. Is dat de 25.000 biljetten, 25.000? What that me taki. En je moet sabi toch? Isaba ten du bet na pinere go buy 1 kilo suku. Aan een kilo zout. Anga 1 kilo suku. Dat na pinare, maar amora mo yung mabede. Ze je reef sa, op je, dat bij zich niet toch? Ja. Dus je want reden, stop. Imuso. Maar je stop, maar je stop, sa resere. Ino sabe te. Terwijl kan je zoeken zout toe. Ja. Dat die go decide, de mensen contact uien. Da kan je met wan Johnny man se sterati. Nee, Da man te wan saka skerp sand. dan ben je naar zo'n groep mee. Ja, maar te taka bruin sukuru. Dit is dat die. Dit zand, ala En de jeugd zand dat moet sabi. gebeurt, Want- a jeugd moet sabi. En je moet sabi. En dat Dat is een 90. Ja, dat Ja. visa aatje aba desati, a durfiteit, Ja. a brutaliteit, fuko leg uit tak a pers nom taki, sa de do. De man sap ook toe. En jeugd moet sap ook toe. Want de jeugd die zie, de man scherp. Ja, Dat TB wangang aan vakantie. ja, Jongeren, alu arkiboom. ja, Die hebben naar een rij. Die vul wat papieren in. Die is $175. pe a de visa commissie. Ja. Ja, 175 die gaan aan vakantie. maar wakti. Dus dat tego fietsie sa Van jaar. Op jaarbasis. op jaarbasis. Op jaarbasis 175. Eenmalig. Eenmalig. Ja. Maar jere no, maar dat tego, Ja. anga money diogo, want anga serna money to, Ja. dan anga bijitas. Ja. Anga bijitas ibem gof go te kondot fonds even te Dat ook toe. Maar mijn vraag is er Kasi me baya dala lanti. Ja. Maar Anga visa. wan bijitas. Ja. Dus Wie houdt wie voor de maar gek? visa ajem sabi dat kere. 175. Van je gaat vakantie aan $175. Niet deze hier wonder op een balkon. Maar dat dan even tegen je. Maar daar ben ik Miami naar de dierhotel. No. Bogo, want dat ben ik weg. Ja, hier centrale bank voor bedrijf de man. Iya want ama zelf ko tek dape. Ja toch, alla E vinger afdruk dape. alla de tan dape, maar zeg gambo. Alla san dape. If among dit zo erg dat je nog voor de verkiezing, dan moet ik je nog eigenlijk negatief bouwen. Ja, Ja. dan moet ik 100 miljoen Amerikaan dollar naar centrale bank voor bij aardappelen uien. Voor hoorde maar boe. So ma 100 yere miljoen. jan, 100 miljoen Ja. dati. En de jong wan kate yu ka skrive tapu bere. Ja, Dat ten dat a je san be bunkop a wenkri. Ja. Maar de man be ji handelaar bunkop dalaf be ka importeer product de. Ja. Denk tak na gono me goso. ja. Dat de man naki wan highway. Alla de dorati. De man naki wan highway to Ja, de. ja. Bari na biji ontwikkeling. Ja. We soort ontwikkeling de dape. Ja, toch, dus alla de dorati is a her situatie van kondre voor Suriname, maar zeg gambo. Ja. If you look at a monetaire reserve voor toch? Ja. Sabe de. Ja. Toch? Ome na bede. Taki wan Ah, nana aksi Maar dan me. kan ik abbe de 140 miljoen ongeveer dat, hè? Ja. No. 140 miljoen san. Amerikaan dollar, abbe de. Monetaire reserve. Ja. Dus No. Dus wakti. Want nana wan saba san fin. Ja. Dus in feite, a money dati, no de toerekent. Nee. Dus dat a niveau sa amus de. Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Dus i bankroet. Ik klaar niet. I fire. Junk staat, ik klaar niet. Junk staat. Ja, ik klaar niet. Zo, mooi zo. No. Dat de 1 miljard. Luka verschil. A furu man. 1 miljard dollar, toch? Dollar? Ja, meneer. Hoe Een dollar. amina sen. Kan dat make de mij regeer zo tak de wan kan de macht. Ja. O na dat na sani. Ja, meneer. Pardon. Je lukt ook een kasreserve voor. Abbe den 0.
0,0. 0,0. 0,0. Ube Niente capito. Ube klari, masarka. Uitgeput. Ja. Ube klari. Mhm. No, we tapa 300 miljoen. No me kara. Metegi. Huh? Ja. Dus a konde moro fulek sa de betek puro. Metegi. A import dekking. Dus die import. Want Ja. dekking dit ook. Wakti. Ala dit ook dat die. Jimen. Abe de 0. Per wie. Noti yarbe de. Dus Noti. uno bede zeker. Nee. Dat kuka importeren wansa. Noti wiki. Dus kota ki Noti. 3 skopu be broko. Ai. Dan une meki skopu toch? Nee. Want une san. Ja. Dan no boma importer de skopu. Ik klari na niks. Twee no. Na sebi mo import dekking. No me ga. Sebi mo import dekking. Sebi mo. Sebi mo import dekking. Dus Dat losse waar die. handen vrij. Vrij. Isa fosi TV rijfiets toch? Ja. De akoning. Nanga as de boom. Ja. De rij losse handen. Ja. Oké, koe. Ja, dus ala de to dat die master gabo. Dus ja, maar die beta kon sani satati yari beta ki. De mo na ke panya sa bona. Uno kanya stabiliteit dat is dat don na kepanya. Dus a probleem no. Na visa age is hij dat asane stabiel baka toch. Juist. Dus ama probleem ama tang eigenlijk hanga ina san fu Aptatanga ayum. ja toch en sang adama beta toch. Una ke panya toch. Wonak panya. Dus ama si asane kon baka. Dus in principe sarang may tegen dat yere. Im stem je mi, im set mi kom, dan kan ik panya baka. Donc na kepanya baka. Ja. Ma bosje beta kento. Ja, die Tapu een podium takwe nyame baka. altijd ama. Dat natuur dem. De man van exi. Ja toch, dus ama sab dat hier dat nu wani niks anders. En tama kom, dat je ziet dat feesten. Face to face. Is dat Benjamin Straat is pa altijd. Isabi tok de man. Isabi. Beamen straat is pang. Alamen go teke kotof. Ja. Isabi tok wat Je er soort dansie. vragen. Wai dansen, Je dansie. je nyam. Biji boda. Da. Ja. Volgens je na ontwikkeling. Ja. Na nada men noti. Dus alla de sanati. En men vraagt me schrijf af. Die de man bego lende sesi, want man tak was aan toe toch? Ja. No, regerende bezig onderhandel voor de schulden zou hebben door zich toch? Ja, de bondholders. Dit maar de bezig. Maar vind ik die als aan hem go naar parlement. Nee, de man pleegt obstructie. Ja, maar men vraagt me schrijf af, maar zeg gambo. Alla de leningen zijn boefie beteki. Ja. De man bego aan parlement. Nee. De bego zien. Die de man, die farmanen, 1,7 no? Oh, de 17. Abul. 1,7. Ja. Maar Die Abul. econom. A econom, a pseudo-econom. Maar die psafe sa economia score. Ja. Isabi toch? If die amabe op a lati in parlement fugoleni, de be yere no? De man met de kosa. Noti. Not de man met de. Nee. Yes. Te hoefi de na plane da ama na kwa telex konji. Ja. Dat jere no, u ka se tu serefi want wo nyambaka, u fen wasan leni. Ja, want mi sabet de na man beri de neer zo in het parlement. Dan ben go op bepaalde podium en leggen. Ik ben samen samen de man anomi. Anomi, Is dat toch? jere Is jas. dat met gevallen toch anomi? En anomi na wan gevaarlijk zijn. Ai. Misa. Anomi na ne fu anamu. Ja no. Isabe, if ishiwa anamu borogo de no birbiri. Ja. Je sukanga futu te weri ne fenen. In de Nee, Mijn dog. amai dog. Oh, dat is sanga boefie no. Hij dog. Iya, Hij dog. iya bufe dog. Dus dat man anamu. En atrama, watrama dete amat na anomi. Ja, oh, zo man. Anomi, door de bank. Oh. Door de bank tak anomi. Oh, zo Die man. verstaan. Omdat a beleid voor de man bede. Ja. Die cholo, Uh-huh. tapolo. Ja. Die cholo, tapolo. Ja. Dus te de man die chiwa olo ja. Ja. Dat de man tap wantra ola ngema. Maar de man vergiet tak de gweli wa ola baka. Of kan je dan tappen afu. De anderhalf olo dete. Want dat is no door toch? Als je is no doro. Ik grauw toch? Maar Dus de man, jere ja. Ja. Sang verstaan. Dus de man len money pai wan pai man. Ja, dat doe ik altijd. Ja, de man len money pai man. Ja. Dus dan, je len niet pai man. Ja. Maar je blijft in de schulden. Natuurlijk. Dan Natuurlijk. heb je weer burku toch? Natuurlijk. Nee, maar volk no be sabi en als ander no be taki na parlement. Nee, Want want... no, vis aatje is zo heilig. Is zo heilig. Ja. Toch, hij herkroet dat heilig. Dan ga vriendje, zeven vriendje. Ook te Zomaar heilig. vreti. Vreet ook te heilig. De man dat alles moet besproken worden in een parlement. Dus nog was de man gakirki. Nog was de man heilig. Maar jere no.
Ai. We takatori. Mhm. Maar wan jugu da broko pondo. Fa waka soort informatie ja boven Wel, moet ik Brokopondo, dat ja, we vinden het een beetje jammer. Ja. Dat zijn even dat hè. Ja. Maar persoonlijk, mi taki, na directeur voor SWM. Zo. Toch? Mhm. Ita ka nga mami aksama tak safe sa dape, menelinga. Ja. Mi aksama menelinga fo kayo. Wat ra je tegen dat stuurmeer en pot die hem dringen toch? Ja. Zijn voor ama toch? Mhm. Ama te mi dat alle onderzoek doe, Ja. tenminste SWM, Ja. en er is geen enkel probleem. No probleem no dingen a watra. Tenminste sa de mijn Guinness man. Ja. Want de man tik monster na man ka foto. SWM check. Ja. En de man ook toe die trap bedrijf met een check. Ja. En dan bleek dat alles aan boven. Dus, Europa na nga sanati. So, maar ere ja. Mi no koti mo van want wan sane stormi. Ja. Isabia fosol libisma. Fosol grupo. Ja, ja. De in gron tapu. Aha. Yaba wan grupo te probleem de. Ja. Amati. Ne do noti leke krutu no mai klagen herdi. Ja. Wis angre chire e klagen. Mora angre chire, mora Bari klagen. klagen, ja. Want dan neem ik moeite voor je pesere. We go vooruit. Nee. Oké. De yaba tra grupo. Ja. Baka. De dati. Isabito. Ja. E mek moeite. Maar je serefi. Mhm. Je verstaan? Ja. En na terobanga de rest. Hij weiger voor elkaar samen. Ja. Anga terawan. Lek fa you etak over a doti. Ja. Mi etak over Trusiani Ja, na bro. gron Ja. pranuasani. Ja. Vermoedig terawa anta. Kom ik doen samen. Ja. Isabi toch? De maat neer doet dat. Dat je want tera grupo. En dat na moro gevaarlijk wang. De maat e wins ote wan ongeloko kapsa. Dus if de maat psa serioso. De ma yere wan bari. Direct de amanaf shisam sa. Mhm. Ama ibiji takik bataki. Mhm. Dede fadon dape wan miere de bari. Mano sabano shi. Ja. Maar dat je wan nieuwsagentschap schreef een bericht op een nieuwssite. Mhm. Ako soms afdelen de man. Ja. Taki a watera fu para maribo de bevel nanga shankali. Oh ja. Iman bribat hoor dat. De man doet onderzoek. Mino sabi. Dat de man zogenaamd voor dek asani. Want Nederland de man moro fara moro uno toch? Mhm. Da asma die schreef aan jongens, schreef taki. A bella een deskundige voor. Maar nee, kara deskundige niet. Of een bedrijf. En dan put next. Noti. Ja, laat maar kaskrif sa de wan. Maar aan de kant ook, via ga volk opstaan. Dat die. Want in Berica wa bierbrouwerij. Ja. Om een bier en mekja. Mhm. Sarana biri, parbo biri, disi Alles, dati. ja. Fernandez en mek soft. We drink water up, chinengre. Nou, dat ik bijna Ja, kon. dat is. Mami wan beji grand lanti de toesek houder. Die en lukut op de man de panya nyunsu. Mek de pier de ai opot op de man disi. Want ano kan God for pity no kan skrif so wan sani. Dat die. Eh? Ja. Want dat is want de man de ser water. In de Don't bottle worry. water. Water exporteer. Ja. Eh? Ja. Zo Dan goed. vergeeft de man serie. Dus dat die. Dus lantim luko den to dat die. Maar ja, Master Gambo. Wawan president. Sa Euroko traga. Ja. En dan man wat tak. Anga volop tak. Dan man go naar tweede helft toch? A tweede helft. Ja. En dan mijn haar VP kom. Ja. Dat VP compleet a tweede Natuurlijk. helft. Samen naar volk. Daarom heb ik de sma archi a president. En 25 mei starten we met ons tweede helft. Eén garantie kan ik je wel geven. VP, dat hebben we als commitment. Tweede helft van ons start op 25 mei. En dat zal een betere helft zijn. Het zal een beter beleid zijn. En we gaan doelpunten maken met de totale samenleving. En de samenleving zal fysiek en heel dichtbij betrokken worden bij ons beleid. Met platformen die we in leven gaan roepen. En een monitoringsteam waar de samenleving vertegenwoordigd zal zijn. En aanstaande zaterdag is een ieder uitgenodigd. Namelijk de personen, de organisaties, de groepen die betrokken waren bij het vooroverleg van de Nationaal Dialoog. Dat we het verslag aan hun gaan presenteren. Het beleid gaan presenteren. Het traject gaan presenteren. Dat we samen gaan afleggen naar een beter Suriname. Ja, Master Gambo. Nou, arka president. Ja. Samen leggen. Dus a tweede helft ik go in. Maar ja, Master Gambo, leren nog. Akel. Dus, Akil. Maar voor zakel kom. Oké. Dat we meki desmashi fa uka libi makandara. Ja. Blakashma.
Weti smash nisi en dus Ja. tani wala mala. Hoe wij hier ook samen kwamen. Dat ik voor de kapoku. Hey. One love, one heart. Let's get together and feel alright. Hear the children crying. Hey, the children crying. Give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Let's get together and feel alright. Let them all pass all their dirty remarks. There is one question I'd really love to ask. Is there a place for the hopeless sinner who has hurt all mankind just to save his own? Believe me, One love, one heart. Let's get together and feel alright. As it was in the beginning, so shall it be at the end. Alright, give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Let's get together and feel alright. one more thing. Let's get together to fight this holy Armageddon. One love, When the man comes, there will be no doom. one soul. Have pity on those whose chances grow thinner. There ain't no hiding place from the Father of creation. Say yes. Together and feel alright. Pleading to mankind. One love. Oh Lord. One heart. Give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Let's get together and feel alright. Oh, let's get together and feel alright. Nou, dat wil gaan poco toe, maar zeg En dat meki. Intrusiani na grond. Pranuasani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat nape kon jaja na man of wan jaja na uma. En mine na mazar degna ti gambo. Ja, maar volgens mij tapu, maar actie baka. Als er namang no trowe dood niet op straat. Hoor je kondre kring. De kan nak tapi bo zodat. Mi nou echte jaja sernamang. En mi is zorgu dat mi sernang doti tankring. Met ago grantangi te wanteralis baka. En altijd heb je in osso. Get up,